Vanavond hebben wij de kick-off gehad van de Energiecorporatie Almelo. En dat is een initiatief voor de hele stad. Waarbij wij nu beginnen bij de Hagedoornschool. En waarbij wij de buurtbewoners willen voorzien van groene lokale stroom die op het dak van de Hagedoornschool wordt opgewekt. Kost dat wat? Het kost helemaal niks. Je kunt gratis lid worden van de Energiecorporatie. En komt er eigenlijk op neer dat je gewoon korting krijgt op je kilowatturen die je normaal verbruikt. En je hebt de mogelijkheid om te investeren. Het mag wel, maar het hoeft niet. Maar als je wel investeert, krijg je 5% rente gedurende 15 jaar op de lening. Dit is ons eerste project en dat is een relatief klein project. Maar de gedachte is dat wij een heel groot deel van Almelo zouden kunnen voorzien via de Energiecorporatie met groene stroom die we lokaal op gaan wekken in de hele stad of aan de rand van de stad. En dat kan zowel met windmolens als met zonnepanelen. Maar wat ons betreft gaan die er komen. Maar de bedoeling is dan wel dat de lokale inwoners de voordelen ervan gaan plukken. En dat het niet terugkomt bij grote investeerders die niet hier wonen of in het buitenland zitten of ver weg zijn. De bedoeling is dat het voor en door de Almeloers is. Ga je daar meedoen? Ja, ik ga eraan meedoen. Ze hebben het heel goed uitgelegd en ik heb daar heel veel interesse in. En waarom heb je er interesse in? Nou, het scheelt een heel stuk in de energiekosten per jaar. Dus daarom wil ik heel graag meedoen. Ja, er zijn een aantal redenen waarom je lid zou kunnen worden. Nou, een hele belangrijke denk ik is dat je een bijdrage wil leveren aan het milieu. En ook aan het klimaat, zeg maar. Dat in ieder geval niet verder opwarmt. Dus dat is een belangrijke reden. Een andere reden is dat het lekker makkelijk is. Want je wordt totaal ontzorgd. De Energiecorporatie regelt min of meer alles. Een andere reden is dat het ook nog goed voor je portemonnee is. Je hoeft niks te betalen als je lid wordt. En je krijgt korting op je kilowatturen die je verbruikt, zeg maar. Dus per saldo levert dat er geld op. Wanneer gaat dit nu allemaal beginnen? Nou ja, dit was de eerste kick-off, zoals dat heet. Dus de eerste keer naar buiten treden. We hebben net van de week ook de website online gezet. Dus daar staan ook heel veel antwoorden op. En ook heel veel informatie. Dus, en dat is ook een mogelijkheid om je nu al aan te melden via de website. En dat is ook heel handig, omdat je daar meteen hoog op de wachtlijst staat voor toekomstige projecten. De bedoeling is dat voor de zomer de zonnepanelen er allemaal op liggen en dat dan alles loopt, zeg maar. Dus dat dan de leden ook het voordeel al gaan genieten. Ga je hier aan meedoen? Jazeker. Ja. Het is goed voor mijn portemonnee. En voor het milieu is het goed. En als het collectief gedaan wordt, is het altijd het beste voor iedereen.